En dit wordt weer eigenlijk een Brits ongerondje. Het Boerenbroedergezelschap van 2024, de Fanfare uit Brie. De eerste vraag even die ik wil stellen. Wat is een fanfare voor de lui die niet uit Brie komen? Ja, een fanfare, dat is wat ze in het Nederlands een fanfare noemen. Dus dat is een blaasorkest met koperen instrumenten en saxofoons. Niet te verwarren met een harmonie. Een fanfare is iets schoonder. En we staan hier met het boerenbruiloftpaar, Julia en Koen. Goedenavond. Ik was me afvragen, wij bepalen nu dat Geer... Ja, niet dat ik het wil weren, vuurbaat, maar wij bepalen dat Geer boerenbroeder het bruidspaar werd. Ja, dat wordt altijd door de APK wordt dat bepaald, maar dat wordt in samenspraak en de met APK is... de Oud-Prinsencompagnie van Den Haag uit Bree. Die bepalen dat samen met de organiserende vereniging, dus in dit geval de fanfare. De leden die kunnen zich opgeven voor allerlei rollen. En zo wordt er samen met de organiserende vereniging een schoon gezelschap samengesteld. Ja, moet dat altijd een jong zoonpaar zijn zoals dit? Of mogen dat ook twee ouders in die ze het bejaarden trekken? Bij voorkeur wel natuurlijk, want ja, het oog moet ook geld hebben. Hè? Dus de PR is niet geheel onbelangrijk natuurlijk. Maar nee, het kan in principe iedereen zien. Maar ja, dan wil ze toch een beetje dat het nog eventueel echt zou kunnen zien. Ook al waren deze mensen natuurlijk in de onecht verbonden. En zit je in het eigen oogenstel? Of, nee, dat is puur in de onecht. Dus. Zit er nu in mijn sloes op de bank? Of, Nee, dat niet, maar... Heb je mij ook niet. Ja, we wet. En dan een andere vraag van... ik heb natuurlijk het onderzoek gedaan. En dus ik denk dat dit jaar was het de nieuwe opzet. Ja. Wat is de nieuwe opzet? Ja, de nieuwe opzet heeft vooral te maken met het uitkomen van het gezelschap. Normaal is er eerst een interne bekendmaking dat de verschillende rollen bekend werden gemaakt. En dan hebben ze een boerenmoesbal. Als dat goed zegt, dan gaan ze in de ondertrouw, of een soort van de verloving. En nu hebben ze dat voor het eerst eigenlijk samengepakt. Dus wat ook in heel dat wij als gezelschap onderling nog niet wisten, ja, wat de andere rollen werden. We wisten alleen ons eigen rol, in het geval dat zich er is opgegeven, en van een eventuele partner. Maar de rest was allemaal nog geheim tot het boerenmoesbal zelf. Zullen er verrassingen voor ik bij? Of, Ja, het was natuurlijk wel spannend. En ook in de aanloop er naartoe met bepaalde dingen regelen. Ja, lastig als er een hoop dingen nog geheim zien. Dus dat maakt het wat lastiger. Maar op de avond zelf natuurlijk eigenlijk wel des te leuker. Omdat er voor een hoop mensen nog wel een geheim elementje aan zoet. Ja. Ja, en een minder dialect is een fanfare. Dus niet alleen in het Hollands zeggen ze dat. Maar de fanfare is muziek. Dus ik hoorde van hoe dat daar ook een liedje bij gehoord heeft. Jazeker. Er is een boerenkneter, zoals we hem hebben genoemd. Dus op een al bestond liedje hebben we een eigen tekst geschreven. Zien we voorbij gaan zitten, met z'n allen ook ingezongen. En er is een eigen liedje ontstaan. En wij is daar de grote drijfkracht achter geweest? Is het gewoon iedereen? Of is er... Eigenlijk gewoon met z'n allen samen hebben we dat ding gewoon gedaan. Ja. En meneer de bruidegom, Gij dit nog een beetje of niet? Ja, het gaat wel. Ik stond nu wel lekker zo... Heb ze ook een onecht vrijgezellenfeest of dat dan weer niet? Nee, daar heb ik nog niet over nagedacht, maar... het kan misschien nog wel. We zeggen, er komt nog een boetezitting aan. Dat is bij de boetezittingen, maar dat moest ze eigenlijk nog niet zeggen. En ja, wat ga je dit jaar nog verder voor het boerengezelschap brengen? Ik neem aan dat je op de carnavalsdinsdag in het echt getrouwd gaat worden. Heb ze die een speech? Ik ben nog trouwambtenaar, hè? Dus heb ze die een speech al klaar? Nee, dan moet ik inderdaad nog even voor gaan zitten om even een speech in elkaar te zetten, maar dat... We hebben nog tijd, gelukkig. En ik neem aan dat zich op zijn minst wacht dat er even beuk als ze opkomt of niet? Nou ja, je hebt natuurlijk de oud van het al gezien, dus dat is geen moment van voor het eerst de broed zien. Maar nee, dat komt ganz goed. Ja, en het liedje waar je met opkomt, dat heb ik ook al, dus de boer knieten. Dat gaat je ook laten horen. Ja, ik zou zeggen, geniet er vooral van de komende dag. En laten we maar eens lekker horen over in Maasbree op gaan denen de komende dag. Ja, het is waar, ziet gij al klaar? Sint-Gontje heet een broed en broedegom dit jaar. Dinsdag op het plein, met iedereen. Broedelt in den onecht, nu een groot festijn. Een boerenfeest voor jong en oud. Trutten, dansen, zingen samen in de moord. Met die zaak kom ik als verhoor. Dus maak plaats, want de voetvakken bij achter elkaar. Want ik
Boerenbroeluf. Op deze melodie, in een rie, zie en zie, wat een harmonie. Heen en breed, in dit café, vieren wij heel tevreden, dus kom wel bij. Het woord is voor jong en oud. Trutten, dansen, zingen samen in de mond. Met die zaak kom ik als verhoord. Dus maak plaats van de fanfaren weer achter elkaar. Want we gaan los, we gaan helemaal los, los. Want we gaan los, dus zing mij een volle bos. Boerenbroeluf. Hoempa, hoempa, hop, sasa, hoempa, hoempa, hop, hop. Hoempa, hoempa, hop, sasa, dan klinkt het pas echt top. Hoempa, hoempa, hop, sasa, zingen we non-stop. Met dit liedje heeft Gans Vrede hoempa in de kop.